Mijn naam is Stefan Bostoen, ik ben 37 jaar en ik ben CEO van het familiebedrijf Bostoen. We zijn een familiebedrijf en mijn vader is de zaak gestart. En we zijn daar ook trots op. En we zien dat ook in onze cultuur. We hebben echt een familiale cultuur in ons bedrijf. Mijn deur staat altijd open en iedereen die wil kan mij onmiddellijk aanspreken over gelijk welk onderwerp. En dat is ook belangrijk om als familiebedrijf dicht bij mensen te staan. Ik ben opgegroeid van jongs af aan met het bedrijf bij ons in de woning. En dat is bijna zelf geen bedenking rond geweest. Dat was bijna de natuurlijke gang van zaken om in het bedrijf te starten. Ik ben van plan om het bedrijf verder te professionaliseren. Om de doelstelling die we uitgezet hebben te starten. En om de verschillende bedrijven, want in feite zijn we een groep van ongeveer 13 verschillende bedrijven, op weg te zetten met een adequaat en professioneel management. We hebben gekozen om de CO2-problematiek als bedrijf te helpen oplossen. Daar willen wij producten voor ontwikkelen die daar het verschil kunnen maken. Wij adviseren uiteraard onze klanten in hun belang en voordeel. En dat doen we op verschillende manieren, door ervoor te zorgen dat we producten hebben van verschillende behoeften oplossen, waardoor dat de klant zegt van oké, dit product past best bij mijn behoeften, dit is wat ik nodig heb. En dat alles met één consistente basislijn is dat we als bedrijf besloten hebben om enkel nog passief te bouwen. Hetgeen dat me echt boeit om ermee door te gaan elke dag is om die producten te ontwikkelen die een verschil kunnen maken. Een verschil voor onze maatschappij, daar willen wij producten voor ontwikkelen die daar het verschil kunnen maken.